Oké, Dakota ka soul tori chizo. Bijvoorbeeld Kowa Kananga Kolibi. Hoe is dat nummer geboren? Ana Serefi. Hoe is dat nummer geboren? Wat was die inspiratie voor dat nummer? Inspiratie is geweest dat ik met mijn eerste vrouw gescheiden was. Oh, en ik zag pas aan hem. En die vrouw weg is en ze is een andere man. En later wanneer het niet goed gaat, dan wil ze terugkeren, maar ik dacht dan, ik weet niet wat er is, precies. Ja. En vooral die emmer van vroeger hoor. Oh. Emmer van vroeger. Die had een korte lont. Je ook wel, want dan dat ik ba. Ze stond in de rij. Mijn barrio. Oké. Echt wel. Maar het was mijn geluk. Toch? En ik moet niet klagen hoor. Het is me altijd goed gegaan. Oké, dus die Kowa Kananga Kolibi. Ana Serefi. En ik heb ook aan de Konami Zee. Konami Zee, make me free to you. Oh, many langa, me de look for you. Konami Zee, I'm in lobby. Konami Zee, Konami Zee, make me romance you. Voor wie is dat lied geschreven dan? Huh? Voor wie is dat lied geschreven? Voor vrouwen. Oh, in het algemeen, no? Jazeker. Oké. Die kaart in komt toch? Ja, dat ben de beknapje naar hè? Ja. Oké, ik zie ook eentje Sayu Taigimi. Nou, je bent tegen me. Oh, nou, you bent Taigimi. Ja. Oh, oké. In 1981. Nou, je bent tegen me, taki you lobby me. Oh ja. Nou, je bent tegen me, voor je firi. Nou, je bent tegen me, taki wan. Fushi mi wawa. So asata. Misrepetai, you taki me, love you. Misrepetai, you fame firi. Composi mi, combrasa mi, reki mi kafiri, na wara fuyuski. Mi wantai giyo wasani no me traspa o corio focodrai ede. Vele geschreven worden. Ja? Ja. Maar van waar kwamen die woorden? Kijk. Wanneer je artiest bent, hè. Ik bijvoorbeeld, wanneer ik s'avonds ging slapen, dan kreeg ik die boodschappen in mijn hoofd. Oh. Toch? En dan, wanneer ik die boodschappen in mijn hoofd kreeg, dan stond ik op. Dan nam ik een pen en een bladje uit te schrijven. Dan mijn schriftstand niet onthouden. Dan ga ik weer liggen, als ik weer boodschappen heb, dan schrijf De ik. schriftbakken. Maar nadien was het routine geweest. Ik zit gewoon en ik zit naar je te kijken en met mijn kop op. Zo. Ja. Nou, talent is ook bang. Ja, tuurlijk. Door God gegeven. Ja, ja. Waarom huil je? Ja, dat is een stuk geschiedenis apart hoor. Ik woonde in de Bloemendal met mijn eerste vrouw. Want je weet hoe Bloemendal lang had toch? Mijn eerste vrouw naar het laatste huis. Maar ik kwam uit Bloemendal naar, wie die straat weer, Fanatieke straat nog. En een dame woonde daar. Oh, nou, wie zat dat meer wie ben wie staat dame loopt mee. Oké, zo ging ik langs. En Lonka start die stop. En ik stop. Die proces dat kan, die mocht je nog op play, hoor die dame nog. Ik hou van je. Ik dacht, no. Ik heb mijn project gewoon hier, dus no, problema, mucho problemas aquí. Ja. Bijna chirbi, want daar harne Fiji man. Zo?
Ja man, want zo mee hebben voor haarzelf. Zo. Ik heb mijn vrouw. Ik heb 3 kinderen met die vrouw. Ja. Familie van vrouw. Maar nog ja, je ziet het liepen. Na 30 jaar is het toch gebeurd. En diezelfde dame die mensen om te trouwen, daar Holland. En ik heb 3 jongens met haar gehad. Echt hè? Oh, dus ze heeft toch de zin gekregen. Ik heb er dus eens gegeven. Oh, zij heeft het niet gekregen. Ik heb U dat heeft het gegeven. Ja. Oh, oké hoor. En daarom is dat niet geschreven. Jawel. Oh. Jawel. Dan gaat u een stukje voor me zingen. Van Waarom huil je? waarom huil je toch nog naar niet? Saya enggak setelah paramu. Droog je tranen maar nona mani. Till I come back again to you. Ja.